Het blijft een extra mooi maatje hè, voor de koningen. Nou, een beetje net zoals normaal, kan ik zeggen. We zien weer nog net wees. Nou, dit is weer al een keer gebeurd. Anna, mag ik die even storen? Ja. Want dan ben je nou nog mijn schoolwerk ondergaan. Maar wat mooiste was in de wand? Ik maar de koningin, de blonde Jan. Ik vind het wel een beetje spannend en ik vind het wel heel leuk. En wat giest je naar season? Ik moet net vallen te zitten, maar ik moet zeggen, jongens, is hier ben die blom majesteit. De koningin die landt op het voetbalveld met een helikopter. Daar gaat ze in een limousine en dan komt ze hier bij via deze dik over de bregen en hier zal de majesteit uitstappen. Het is een interactieve dag. De koningin had aangegeven dat zij wil in peteer komen met de mensen uit de Zuidwesthoeken. Hoe had die de werindeling nou belibje? Wat is er goed in? Wat is er net goed in? Onder de route staan de band van squallen, van de basissquallen. En die zich het juichen. En ik de ouderijn is uitroen, bezig vlagje onderwijs. En zet je hem sjuggen. Het terrein is luider keurig bij, zodat ze hier mooi naar binnen daarin kunnen in het heeghuis. In deze rond de CISAI vergadering, dit wordt afsluiten, en daar kan zij maar een 15 mensen daar een praatje houden. Het gaat er met name om dat ondernemers, mensen van plaatselijke belangen, burgemeester en nog een aantal prominente mensen vertellen kunnen hoe de werindeling hier in Zuidwest-Friesland tot stand gekomen is en hoe de bedrijven dat ervaren hebben. Vrijdag mogen we de dranghekken nog even zetten en dan hebben wij het pleeg weer neer. Het is vooruit meer op achtergrond, hoor. Als het echt gebeurt, dan ben wij er net mee bij.